Goeiedag iedereen, te Kapellebrug, grenszone België met Nederland. Dus deze locatie 4 kilometer van Hulst-stad. Zo momenteel hier een taxivoertuig, het busje net aan de overkant. Dus ja, de problematiek hier met het openbaar vervoer is totaal niet opgelost. Momenteel is er 1 bus per dag, dus 1 bus per dag in de week, om van Hulst naar België, meer bepaald Sint-Niklaas, te reizen. Ten opzichte van vroeger, ja, 10 bussen per dag. Ik heb nog ook wel even de kilometers hier. Kijk, ja, Sint-Niklaas 12, voor het treinstation feitelijk vlakbij. Antwerpen 31, naar Hulststad 4. En het is natuurlijk ook wel bijzonder kostelijk. Het woon-werkverkeer, dus als je hier natuurlijk woont in Hulst of nog verder in de dorpen, bijzonder kostelijk. Je hebt dus geen alternatief. Je eigen auto of ja, fiets, bromfiets, en daar blijft het bij. Maar het is enorm kostelijk ook voor gezinnen. Schoolgaande jeugd hebben soms geen vervoer meer op de avond. Er is dan wel die flextaxi. Maar bon, het is ook kostelijk. Kijk, een flextaxi van Vogelwaarde naar Hulst bij praktisch aan €5. Doe je dat iedere dag heen en terug, ben je aan ja, 200-300 euro per maand. Plus dan nog extra kosten van die ene bus per dag die er aanwezig is voor de grens. Dus ja, een bijzonder kostelijke regio hier. En dan ook, ja, de woningen staan veel te hoog ten opzichte van de realistische waarde. Als men ziet dat er woningen zijn die verdubbeld zijn in prijs, maar ondertussen is er geen openbaar vervoer. Je moet nog altijd kunnen naar huis gaan en terug kunnen vertrekken naar je werk. Dat is ook wel een feit. Ja, dat bushok hier in beeld is ook al een bushok die al jaren niet meer in gebruik is. Men zou zeggen dat er daar een bus is, maar bon, er is totaal niets. Hier bijvoorbeeld aan die carpoolparking is er geen halte voor een taxi, staat er geen hub, er is totaal gewoonweg niets, dus je moet op eigen kracht tot dit punt en dan eventueel met iemand anders vertrekken verder naar België.